Hoe voorkomt de boer-burgerbeweging interne ruzie, verdeeldheid en afsplitsingen? Bij andere nieuwe partijen ging dat lang niet altijd goed. Ik ken ook de verhalen van andere partijen. Maar alle kandidaten krijgen een opleidingstraject wat heel professioneel is. Iedereen wordt goed voorbereid, iedereen is goed gescreend. En verder in het nieuws vandaag. Samen strijden tegen PFAS en al 35 jaar kind aan huis. Goedenavond. Nieuwe politieke partijen die snel groeien zijn vaak een recept voor ongelukken. Op 15 maart volgend jaar dan doet de boer-burgerbeweging voor het eerst mee op provinciaal niveau. En hoe zorgen zij ervoor dat ze niet in dezelfde valkuilen trappen? Zo ging het er 4 jaar geleden aan toe. Forum voor Democratie deed als nieuwe partij mee, maar trad voorafgaand aan de verkiezingen niet naar buiten. Uiteindelijk viel die partij uiteen en zijn van de 5 nu nog slechts 2 zetels over. De BBB wil zo'n debakel koste wat kost voorkomen. Daarom is er in de afgelopen 2 jaar naar eigen zeggen hard en grondig gewerkt. Het is niet zomaar dat we over 1 nacht ijs gaan. De kandidaten die we nu op onze lijst hebben, die zijn echt goed voorbereid en zijn ook goed gescreend. En dat is gewoon een heel belangrijk punt, dat je een team vormt waarbij je dus met z'n allen gezamenlijk goed naar buiten kan treden en dat je elkaar ook goed door en door kent. Dit zijn de eerste 3 kandidaten op de Zeeuwse kieslijst van de BBB. Alle 3 hebben ze een agrarisch bedrijf, maar volgens lijsttrekker Kees Hansen staat de BBB voor meer dan alleen de boeren. De helft van onze lijst bestaat uit agrariërs en de andere helft bestaat uit burgers. We hebben bijvoorbeeld een tandarts, we hebben een dokter op de lijst, we hebben een dierenarts op de lijst. Ja, zo hebben we van allerlei soorten mensen, van allerlei soorten achtergronden. De hoogste vrouw op de lijst is Antje Dees de Vries. Zonder politieke ervaring staat ze op plek 2. Maar volgens haar is dat juist een voordeel. Ik word natuurlijk van alle kanten gewaarschuwd voor het wespennest. En daar ben ik natuurlijk van bewust dat dat er ook echt zo is. Maar ik heb gewoon vertrouwen in de mensen. En ik denk dat je het ook gewoon heel erg samen moet doen met elkaar. En wat brengt u mee? Nuchterheid, logisch nadenken, gewoon denken wat wil de burger, wat wil de kiezer. En dat verwoorden naar de staten. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Heiko, ze vinden zelf dat ze de boel prima op orde hebben. Is dat ook jouw inschatting? Nou ja, aan de intenties van de BBB zal het in ieder geval niet liggen. Het landelijk partijbestuur heeft er in de afgelopen jaren alles aan gedaan om alles zo goed mogelijk te stroomlijnen. Tot bijna het krampachtige na, zou ik bijna zeggen. En nu zullen ze dat los moeten gaan laten en dan zal blijken of het gaat werken. Kunnen ze het samen redden? Zitten ze nog op die ene lijn waar ze op dachten te zitten? Ja, dat zal pas blijken als je eenmaal in die politieke arena gekozen bent en met elkaar daar zit. Ja, nou doet BBB het natuurlijk supergoed in de peilingen. Wat denk je sowieso dat hun invloed gaat zijn op de komende statenverkiezing hier in Zeeland? Ja, ze positioneren zich in het midden. Ze willen proberen om niet-stemmers weer terug naar de stembus te krijgen. Maar tegelijkertijd vissen ze natuurlijk ook in de vijver van het CDA. Die andere partij met een fikse boerenachterban. En dus zal moeten gaan blijken van willen de coalitiepartijen elkaar vasthouden. Maar kijkend naar de huidige peilingen, kan dat nog bij een eventueel verlies van het CDA? En wat gaan GroenLinks en PvdA doen? Samen verder onder één dak. Dan kunnen ze zomaar groot gaan worden. Kortom, de weg naar 15 maart is nog lang en kan voor heel veel partijen nog hobbelig gaan worden. Heiko, dankjewel. GroenLinks en de Vlaamse partij Groen slaan de handen ineen omdat er nog steeds veel te veel PFAS in de Westerschelde komen. We gaan aan beide kanten van de grens hetzelfde verhaal vertellen, dezelfde oproep lanceren. Stop de productie van PFAS, stop het lozen van PFAS in onze oppervlaktewateren. Het is niet alleen de Westerschelde, maar het zijn ook de rivieren. Het zit gewoon in onze grond. Ik vind het echt, op een bepaalde manier verschrikkelijk. Vorig jaar loosde het Antwerpse chemiebedrijf 3M enorme hoeveelheden PFAS in de Schelde. De Belgische regering is al bezig met strengere lozingsnormen, maar voor Groen is dat niet genoeg. Wij vinden dat we gewoon verder moeten gaan. Ja, bij 3M, ja, bij heel wat bedrijven in Vlaanderen, maar dat moet uiteraard ook in Nederland gebeuren.
De 2 voormalige GGD-medewerkers uit Terneuzen, die vorige week zijn aangehouden voor het uitgeven van valse vaccinatiebewijzen, blijven 2 weken langer vastzitten. De vrouwen worden ervan verdacht dat ze zo'n 300 personen een vals bewijs hebben gegeven. Die bewijzen zijn inmiddels ongeldig verklaard. Het Zeeuwse oud-Tweede Kamerlid voor de Partij van de Arbeid John Lilipali is overleden. De Middelburger leed al langere tijd aan Alzheimer. Hij zat van 1986 tot 1998 in de Tweede Kamer en was het eerste Kamerlid van Molukse afkomst. Hij is 79 jaar geworden. Er was de laatste jaren veel gesteggel over de skatebaan in Middelburg. Inmiddels zijn de werkzaamheden op de nieuwe locatie in volle gang. Het loopt wat vertraging op, maar begint nu echt ergens op te lijken. Ik heb er heel veel zin in. Wij hebben er lang op gewacht, dus we zijn benieuwd. De nieuwe skatebaan aan de Geerseweg in de wijk Veersepoort is bijna 2 keer zo duur geworden. Maar dan is er voor de verschillende doelgroepen, zoals skaters, BMX'ers en steppers, ook van alles te beleven. Ja, ik zelf vind het persoonlijk heel leuk om rails te skaten. Het heeft veel diversiteit, veel obstakels die je achter elkaar kan doen. De baan zou in oktober opengaan, dat wordt november. Museum Het Bolwerk in IJsendijken was vandaag het toneel van jonge Lego-bouwers. Ze volgden een Lego Masterclass. Wat ben je aan het maken? Een kasteel van 23 meter groot. Oh, dat is een bouwmet. En hoe gaat het kasteel eruit zien? Nou, een beetje zoals dat, maar veel anders zo. Weet je altijd iets te verzinnen als je met Lego gaat bouwen? Ja. Ja. Het bouwen met Lego wordt populairder en dat komt ook door Lego Masters. Vanaf de eerste seizoen keek ik het al. Ik vind het heel leuk om te kijken. En het is gewoon heel interessant, vind ik. Maar naast al dat praten moest er natuurlijk ook gewoon doorgebouwd worden. Nou, toen vond ik het superleuk. Ga een paar blokken. Doei. Verslaggever Simone wacht naar het schijnt nog altijd op antwoord. De meeste kinderen gaan, als hun ouders gaan werken, naar de kinderopvang. Maar er is ook een groep mensen die vertrouwt op de gastouder. Dat fenomeen bestaat nu 35 jaar en is in de loop van de tijd behoorlijk geprofessionaliseerd. Kom. Netjes zitten, hè? Kom maar hier zitten, Seven. Nee, hier aan de kleine tafel doen we. Lotte ook aan de kleine? Wil jij daar zitten? Rian Houterman uit Middelburg is 15 jaar gastouder. Ze vangt thuiskinderen tot 4 jaar op van wie de ouders aan het werk zijn. Lekker, wat zeggen jullie dan? Jij ook? Ik ga ook lekker wat eten, toch? Gezellig, met z'n allen lekker koekje eten. Lukt het? Ze begon ermee toen haar eigen kinderen klein waren. Hij komt daar eruit. Zullen we overgooien proberen? Ja, het is echt een hele leuke baan. Geniet van de kinderen, van het spontane gedrag van de kinderen. Wat is dat dan? Wat brengt dat je dan? Ja, dat je gewoon een gelukkig gevoel en je krijgt liefde van de kinderen. En je ziet dat de kinderen het ook naar de zin hebben en dat is zo belangrijk. Rian is één van de gastouders die werkt via het gastouderbureau. Dat viert dit jaar een jubileum. Het bestaat 35 jaar, zowel op Walcheren als in Zeeuws-Vlaanderen. Het bureau ondersteunt gastouders en dan niet alleen met administratieve taken. Onze pedagogische coaches kunnen hun ook helpen in de zin van workshops die zij aanbieden. Intervisiebijeenkomsten, want je ziet toch dat gastouders vaak tegen dezelfde soort dingen aanlopen. En dat we ook gewoon fijn vinden om dat dan een keer met een collega te delen. Want het is toch een solistisch beroep. In 35 jaar is het beroep van gastouder veel professioneler geworden. De opleidingseisen, EHBO, verklaringen omtrent het gedrag. Inmiddels met een continu screening daarop. Er wordt gewoon wel veel van de gastouders daarin gevraagd. En terecht denk ik ook, want je wil gewoon zo veilig mogelijke opvang bieden. Rianne heeft 30 kinderen van baby tot 4-jarigen mee mogen opvoeden. Ze komen bij als baby. En je gaat ze ook helpen met zeg maar, de kleine dingen, het leren lopen. De eerste stapjes zetten ze soms bij de gastouders. Dat is echt een heel mooi zicht. Gastouders worden er nog door heel Zeeland gezocht, zeker met het oog op de groeiende vraag en oplopende personeelstekorten in de kinderopvang. Rian raadt het aan, maar wees goed voorbereid op de impact, zegt ze. En weten dat er een aantal dingen, als je als baby kindjes in huis neemt, er komt een box in huis.
Je moet je huis er wel een beetje op inrichten. Er komen traphekjes in huis. Zulke dingen moet je wel weten dat dat niet zomaar voor even is. Dat is gedurende je loopbaan. Ja, en de rest van het gezin moet het er ook mee eens zijn, toch? Dat klopt. Ja, de rest inderdaad, als je nog andere kinderen hebt. En zeker als ze al wat ouder zijn, dan moet je wel proberen te stimuleren dat ze er ook in meegaan. Ja, nog één. Jij die ook? Het was vooral aan zee een flink bewolkte en ook regenachtige dag. Maar de wind nam vanmiddag wel iets af en sporadisch waren er ook kortdurende opklaringen. Nou, morgen iets meer kans op de zon, maar ook nog wel steeds enkele buien. Morgenmiddag 16 à 17 graden en een matige zuidwestenwind. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws, daarvoor kun je altijd terecht in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.